Opnieuw PFAS-zorgen in Zeeland en commandobunker onder de boulevard van Vlissingen moet open. Maar er gebeurde meer deze week. Een overzicht van dag tot dag. Alle Zeeuwse basisscholen hebben extra geld gekregen om de achterstanden die door corona zijn opgelopen weg te werken. Maar omdat het geld maar 2 jaar beschikbaar is, kunnen scholen er geen grote veranderingen mee doorvoeren. Maar wat doe je er dan mee? Per leerling krijgen de scholen €700. Maar lang niet alle Zeeuwse basisscholen hebben al een goede bestemming voor dat geld gevonden. Ik denk dat het voor een aantal scholen en schoolbesturen best wel lastig is. Om het allemaal goed weg te zetten, de middelen. En om ook te kunnen laten zien dat het ook echt wel een meerwaarde heeft gehad. Met als risico dat de scholen straks al dat geld weer moeten terugstorten. Maar de scholen zelf zien een nog groter gevaar. We moeten dat ook een beetje loslaten. We moeten vertrouwen op de professionaliteit van die medewerkers. Want als we ook nog die stress bij medewerkers leggen van nou je moet ook nog zorgen dat je... Dan denk ik dat je ze dubbel belast en dat moeten we echt zien te voorkomen. Het mogen duidelijk zijn dat veel basisscholen nog steeds heel erg worstelen met een goede manier om die NPO-gelden te besteden. Maar hier bij de Nobelhorst hebben ze daar een creatieve oplossing voor gevonden in de vorm van talentateliers. Verspreid over het gebouw zitten kleine clubjes kinderen die allerlei activiteiten uitvoeren. Hier zijn we bij talentatelier cijfers en raadsels. Ze kunnen iets kiezen wat bij hun eigen talent ligt, iets wat hun leuk lijkt. En daar hebben ze dan gedurende 5-6 weken les in. En eigenlijk na elke vakantie wordt het weer een keer gewisseld. Dus dan kunnen kinderen opnieuw kiezen. We gaan nu naar atelier kinderboeken, groep 4, 5 en 6. Door gastlessen en de inzet van vrijwilligers worden de docenten ontlast. En die krijgen daardoor meer ruimte voor verdieping in de les en het inhalen van de achterstanden. Ja, ik heb bijvoorbeeld het talentatelier kunst en cultuur. En met mijn klas, dan zou ik maar 31 kinderen mogen gaan kleien of gaan tekenen. Maar nu door de talentateliers heb ik, vanochtend had ik 9 kinderen en daarna 12 kinderen. Dus je kunt ook je lessen meer uitdiepen. Hier zijn we bij atelier pittige projecten. En je moet ook een beetje lef hebben, denk ik, om nieuwe dingen te willen proberen. Want ja, als je nooit iets probeert, dan weet je ook niet of het wat wordt. En lijntjes met andere mensen, met bedrijven, met verenigingen. Je hebt elkaar nodig. Een school is ook niet iets wat zomaar op zichzelf staat. Maar wij zijn ook gewoon onderdeel van de maatschappij. Dus haal die mensen naar je toe of nodig ze eens uit of ga eens in gesprek. Ik denk dat er heel veel kan. Hier zijn we bij techniek en wetenschap. Of andere scholen dit voorbeeld volgen is nog niet bekend. Maar één ding is duidelijk, ze moeten allemaal haast maken met het nuttig besteden van dat geld. Want ze hebben er maar 2 jaar de tijd voor. En voor je het weet zijn die 2 jaar voorbij en gaat het geld in rook op. Van alle 8 in Nederland onderzochte rioolwaterzuiveringsinstallaties is in die van Bad de hoogste concentratie PFAS gemeten. Via die installatie stroomt jaarlijks 21 kilo PFAS de Westerschelde in, blijkt uit onderzoek. De vervuiling in Bad komt bovenop de PFAS die vanuit het Antwerpse havengebied de Westerschelde instroomt. En uit Vlaams bloedonderzoek onder omwonenden van de 3M-fabriek bij Antwerpen, waarmee de PFAS-vervuiling deze zomer aan het licht kwam, bleek dinsdag dat 59% van de omwonenden zoveel PFAS in het bloed heeft dat het nadelige gevolgen kan hebben voor hun gezondheid. Vooral mensen die groenten uit eigen tuin eten en eieren van eigen kippen hebben hoge waarden PFAS in hun lichaam. Slecht nieuws dus voor de omwonenden, al was de Vlaamse minister van Volksgezondheid wel blij dat er eindelijk duidelijkheid is. Wat de politieke conclusie betreft, dat is denk ik wel heel duidelijk. Hè. Dat is dat er toch wel een belangrijk kausaal verband kan gelegd worden tussen de besmettingen aan de ene kant en de bron van de besmetting aan de andere kant. De resultaten van het onderzoek kunnen volgens de Vlaamse Zorgautoriteit niet 1 op 1 over de situatie in Zeeland worden gelegd. Zeeland is veraf naar deze hotspot. Zeeland, daar zijn gesprekken mee, daar is overleg mee om te kijken wat de blootstelling kan zijn via het water in de Schelde en de zeevruchten die daar gekweekt worden. Maar dat is een heel andere blootstellingsroute en die heeft minder te maken met wat wij hier gemeten hebben en wat wij zien. De Vlaamse overheid heeft de milieuvergunning van 3M inmiddels aangescherpt. Het bedrijf mag nog maar een fractie van de PFAS-stoffen in het water lozen dan het tot nu toe deed.
Het bedrijf heeft bezwaar gemaakt tegen de nieuwe normen, maar verslaggever Jan Vogel betwijfelt of er naar 3M zal worden geluisterd. De Vlaamse minister van Handhaving, Demir, heeft nu 120 dagen de tijd om dat hoger beroep te behandelen. De vraag is of dit beroep überhaupt kans van slagen maakt. Direct na de presentatie van het bloedonderzoek stelde zij het bedrijf namelijk een ultimatum. 3M moet garanderen dat het niemand meer blootstelt aan verdere risico's. Anders moeten alle uitstotende processen stilgelegd worden. Het is een terugkerend probleem. De huisvesting van buitenlanders die hier voor een seizoen komen werken. De huizen of andere gebouwen waar ze worden ondergebracht zijn vaak overvol en vies. En bovendien zitten buurtbewoners er meestal niet op te wachten, omdat ze bang zijn voor overlast. Fruitteler Martijn Vogelaar uit Krabbendijken denkt de oplossing te hebben. Hij bouwde een soort hotel op zijn eigen terrein. In de loop van de tijd is er veel veranderd op het fruitteeltbedrijf van Martijn Vogelaar. Sliepen de Polen eerst in staakcaravans? Ik denk dat deze foto is ongeveer 20 jaar geleden. Hier kan je de staakcaravans nog zien. Nu is er een compleet woongebouw verrezen naast de fruitbomen. De tijden veranderen. In Polen gaat het gelukkig ook steeds beter. De lonen die gaan er ook omhoog. Dus het verschil tussen een Pools loon en een Nederlands loon, dat verschil dat wordt steeds kleiner. Dus wij moeten als werkgever er alles aan doen om het voor die mensen toch leuk te maken om in de oogst te komen helpen. Die extra handjes heeft Vogelaar hard nodig, want zonder de Poolse medewerkers redt hij het niet. Nederlandse mensen die komen helpen plukken, ja, die zijn er niet. We hebben in het verleden ook geworven, of mensen geworven via de arbeidsbureaus. Nou, daar valt eigenlijk de opkomst altijd tegen. Ik denk dat er een te klein verschil zit tussen een uitkering en de laag betaalde arbeid. Vandaar dat hij deze investering heeft gedaan. In de piekperiodes van het plukseizoen zijn alle kamers bezet. Maar daarna heeft hij weer plek vrij, die hij graag wil delen met zijn buren. Er werken hier in de streek best veel mensen via uitzendbureaus. Nou, er zijn mensen die zitten meer dan een uur in de auto om naar de werk toe te komen. En het zou natuurlijk geweldig zijn als we daar bij wijze van spreken van collega-bedrijven, maar dan niet in het fruit, hier mensen zouden kunnen huisvesten. En of Martijn Vogelaar zijn buren kan helpen met de huisvesting is afwachten. De gemeente moet namelijk eerst goedkeuring geven voor die plannen. En die buigt zich nu over de aanvraag van Vogelaar. En naar verwachting krijgt hij dan volgende maand te horen of het mag. Door naar voetbal, want de toekomst van veel Zeeuws-Vlaamse voetbalclubs is in gevaar. Krimpende verenigingen zorgen ervoor dat elftallen niet meer bemand kunnen worden en er zijn steeds minder vrijwilligers. De enige oplossing lijkt fuseren, maar dat blijkt onder de Westerschelde nog altijd een vies woord. Aan het begin van deze maand kwam er na 90 jaar een einde aan voetbalvereniging Sluiskil. De kleine dorpen, die vroeger allemaal een vereniging hadden, ja, die zullen er allemaal mee te maken krijgen. En er zijn er een aantal hier in de regio. Als we kijken dat Zeeuws-Vlaanderen ongeveer 100.000 inwoners heeft en meer dan 30 clubs, ja, dan is dat praktisch niet vol te houden. Sinds de jaren 90 verdween er in Nederland meer dan een derde van de verenigingen door fusie of omdat ze opgedoekt werden. In Zeeuws-Vlaanderen wordt er nog maar weinig gesproken over samenwerking. Maar in Hoek weten ze dat het nu of nooit is. Ik denk dat een optimaal scenario zou zijn dat we een aantal verenigingen op Zeeuws-Vlaanderen creëren van tussen de 800 en de 1000 leden. Dat je gewoon body hebt en dat je gewoon de toekomst aan kan. Van der Staal denkt dat er plek is voor 6 of 7 verenigingen in Zeeuws-Vlaanderen. Dat zou betekenen dat er op grote schaal samengewerkt moet worden en veel clubs gaan verdwijnen. Maar het gaat me ook niet zozeer om het aantal, het gaat me erom dat we toekomstbestendig worden. Ja, zou jij ook Hoek willen opofferen in een van die samenwerkingen? Ja, het is de vraag of je het opofferen moet noemen. Ik denk als ik mijn jeugdleden van Hoek wil blijven laten voetballen en ook mijn seniorleden, dat we dat zelfstandig niet meer redden. En ik hoor van bestuurders van buurtverenigingen hoor ik dezelfde geluiden. Die zeggen ook wij redden het zelfstandig op termijn niet meer. Ook in Breskens weten ze dat fuseren ooit zal moeten. Maar voorzitter Hans Bakker heeft er een hard hoofd in dat het op korte termijn zal gebeuren. De toekomst zullen we moeten fuseren, dat geloof ik als leven. Maar op het moment denk ik dat dat nog niet speelt. Ik kan me eigenlijk niet voorstellen dat er clubs in Zeeuws-Vlaanderen zijn. We gaan terug naar 3 ploegjes, of 4 ploegjes of 5 ploegjes. Om te zeggen, nou dat doen we maar eens eventjes. Nee, ik denk dat toch binnen de clubs nog genoeg vechtlust is om een team te laten bestaan.
Bakker denkt zelfs dat het niet goed is voor de kleinere kernen als in hun dorp de voetbalclub verdwijnt. Je hebt geen voetbalveld meer, je hebt geen kantine meer, je hebt geen samenkomstplek meer. En het belangrijkste is, je hebt ook geen sociale contact meer. Hè? En je wil toch sociale contacten hebben, je wil op een voetbalveld zijn, je wil op een sportclubje zijn. Voorzitters van Zeeuws-Vlaamse clubs geven ook aan Omroep Zeeland toe dat ze wel weten dat er samengewerkt moet worden. Maar blijkbaar komt het er toch niet van. Bij Hoek hebben ze wel een idee hoe dat komt. Er speelt ook heel veel emotie bij. Kijk, een bijkomend probleem van die emotie is dat, zoals ik het zie, de emotie komt van de oudere leden die zelf niet meer voetballen, maar die vanuit het verleden hun historie hebben. Maar die blokkeren, denk ik, de toekomst van de jeugd. Tot slot nog een advies van de oud-voorzitter van Sluiskil, de voetbalvereniging die dus niet meer bestaat. Het clubbelang misschien een klein beetje opzij zetten en kijken naar de sport. En dat betekent samenwerken in alle rangen en standen en alle clubjes die aan er zijn. Samenwerken. Huizenkopers moeten bewuster worden van het overstromingsrisico van hun toekomstige huis. Onderzoekers pleiten daarom voor het invoeren van een klimaatlabel voor woningen, vergelijkbaar met het energielabel. Het overstromingsrisico kan namelijk de waarde van een woning beïnvloeden. Het is nu weer rustig in het Limburgse Valkenburg. De kleine Geul is een kabbelend beekje. Maar eerder dit jaar waren er flinke overstromingen. Als je wetenschappers moet geloven, gaat dit overal in de wereld vaker gebeuren door klimaatverandering. Daarom willen deze onderzoekers van de Universiteit Maastricht dat er een verplicht klimaatlabel voor huizen komt. Je koopt een huis, dat is de duurste aankoop in je hele leven. Dan wil je wel van tevoren op de hoogte zijn van de verschillende klimaatrisico's. Zo'n verplicht klimaatlabel is volgens de onderzoekers nodig, omdat er anders geen rekening wordt gehouden met de risico's op een overstroming. Ja, mensen zijn koppig en mensen gaan ook uit van het meest positieve natuurlijk. Hè. Mensen willen niet denken aan de negatieve dingetjes. Zo'n overstroming is iets wat in de toekomst misschien wellicht of niet gaat gebeuren. Het klimaatlabel kan wel invloed hebben op de prijs van een woning. We verwachten dat die effecten van een klimaatlabel nog niet zo erg gaan worden dat opeens iedereen met een waardeloos huis zit. Dat is natuurlijk wel het geval op het moment dat die overstromingen daadwerkelijk plaats gaan vinden. En in de online atlas van de leefomgeving van het RIVM kan je kijken hoe het is gesteld met het overstromingsrisico van uw eigen huis. Sportvissers willen duidelijkheid, want is het nog wel veilig om de vis die in de Westerschelde wordt gevangen te eten? Dat zich hoge concentraties PFAS in de Westerschelde en het kanaal van Gent naar Terneuzen bevinden is al maanden bekend. Maar wat dit voor gevolgen heeft is nog steeds onduidelijk. Ondertussen zien sportvissers de belangstelling voor hun visstripjes teruglopen. Sportvisserij Zuidwest-Nederland, de belangenvereniging voor sportvissers in Zeeland, is vooral geschrokken van het nieuws vorige week dat er nog steeds geen onderzoek loopt naar de gevolgen van PFAS in de Westerschelde. Ik wil eigenlijk op dit dossier urgentie zien. Of er voldoende urgentie is geweest, daar kunt u inderdaad vragen over stellen. Maar ik ben eigenlijk vooral geïnteresseerd in hoe nu verder. En dat betekent snel onderzoek, dan uitvoeren en ook heel snel zorgen dat die gegevens op tafel komen. Zodat we de mensen kunnen informeren, de sector kunnen informeren. Het gaat toch om volksgezondheid en om de gezondheid van de zeeuwen. Schütz vreest niet alleen de gevolgen voor de volksgezondheid, ook de financiële gevolgen kunnen groot zijn. Sportvisserij is een belangrijke recreatieve sector in Zeeland en voor Zeeland. Waar gasten op komen, dagjesmensen die een dagje gaan vissen. En de lol van vissen is, of meegaan, is dat je s'avonds ook wat van de vis die je gevangen hebt meeneemt en 's avonds opeet. Nou ja, als mensen bang worden van wat PFAS voor hen kan betekenen, of omdat het onduidelijk is, of omdat duidelijk is dat het heel ernstig is, ja, dan heeft dat natuurlijk wel impact. Mensen gaan het risico niet opzoeken. Sportvisserij Zuidwest-Nederland heeft dus meer duidelijkheid en daadkracht nodig van de provincie en de andere overheden. Dat is ook waar de sportvissers in de haven van Vlissingen om vragen, want zij hebben al die tijd eigenlijk nog niks gehoord. Ik weet dat het gebeurt, of gebeurd is, en dat is het eigenlijk. Verder hoor je niks. Wat Smits wel merkt is dat zijn boot dit seizoen een stuk minder vol zit. Ja, ik denk dat het toch wel 40% minder is. De echte diehards noemen wij ze. Dus de echte sportvissers, de vaste groepen, die blijven wel komen. Alleen ja, het stukje het toerisme, dat is wat minder. Zeevissers nemen na afloop vaak een gevangen vis mee naar huis om op te eten. Volgens Smits kan dat nog steeds. Die vis die komt nu, we hebben een wisseling van de wacht, maar de zomervis die gaat weg, de wintervis die komt. En de wintervis die komt van ver van zee hier naartoe.
van diepe water. Dus die vis die hier nu gevangen wordt, ja, die heeft niks geleden. Vis die op de Schelde blijft zitten, ja, dat weet ik niet. Het provinciebestuur heeft aangegeven op korte termijn in gesprek te gaan met de demissionair minister Visser van Infrastructuur en Waterstaat om te kijken of de Westerschelde en het kanaal van Gent naar Terneuzen meegenomen kunnen worden in het landelijk onderzoek naar de effecten van PFAS op de gezondheid. De commandobunker FL241 is misschien wel een van de belangrijkste bunkers geweest tijdens de slag om de Schelde. Een deel van de Vlissingse gemeenteraad en Stichting Bunkerbehoud zouden de bunker graag weer toegankelijk maken voor het publiek, om er vervolgens een museum in te maken. Probleem is alleen dat de bunker deels onder de tuin van een appartementencomplex ligt. Het is hier dat kolonel Reinhard zich heeft overgegeven. Met de overgave van Britannia was Vlissingen bevrijd. Hier onder dit plantsoen bevindt zich de toegang tot de commandobunker van het type FL241. Dit is een hele grote commandobunker waar ook het hoofdkwartier van de Kriegsmarine, van de Duitse marine, gedurende de Tweede Wereldoorlog in Zuid-Nederland was gevestigd. Hier is letterlijk en figuurlijk geschiedenis geschreven. Toen de geallieerden op 1 november 1944 Vlissingen aanvielen vanuit Breskens, was het hotel een van de hoofddoelen die veroverd moest worden. Britannia is als symbool van Vlissingen. Daar is heel hard gevochten. De plek waar het hardst gevochten is in Vlissingen in november 1944. Een andere reden is dat hier, en dat heb ik hier bij me, het dagboek het officiële dagboek van de Duitse zeecommandant Zuid-Holland, die hier zijn commandopost had, is geschreven. En deze documentatie die is in het Duitse Bundesarchief nog altijd aanwezig. De berichten werden versleuteld met de zogenoemde Enigma-machine. En de Duitsers dachten ten onrechte dat zij de enige waren die de code hadden. De Engelsen die hadden de code gekraakt. En met het kraken van de code is eigenlijk ook de computer uitgevonden. Politieke partijen in Vlissingen willen de bunker weer in oude glorie herstellen. En Bunkerbehoud heeft daar wel ideeën over. Ik denk dat je er een hele mooie expositieruimte vindt, waarin je heel mooi en duidelijk kan aangeven welke rol Vlissingen heeft gespeeld in de slag om de Schelde. Volgens Sakkers is het ontgraven van de ingang te overzien qua kosten en overlast. Je moet een graafmachine hebben die hier de boel opengraaft. Je moet ook de mensen mee hebben van de Bestevaartflat. En kijk, de schade die je aanricht is gering. Die kan je ook makkelijk weer herstellen. Ik denk niet dat het een hele grote en dure operatie wordt. De Walcherse Archeologische Dienst en het Zeeuws Archief gaan een papieren onderzoek doen naar de FL241. Daarna is de Vlissingse gemeenteraad aan zet om door te pakken of niet. En tot die tijd zal de bunker niet uit zichzelf weglopen, denk ik zo. En tot zover Zeeland de Week. Nog een fijne avond en tot morgen. U moet dan wel een uurtje langer op ons wachten, want vannacht gaat de klok een uur achteruit. Nog een fijne avond.